Nou, Min maakt even een droegje. Ilde die is nou mooie schilderijen aan het maatje. Pas, Ilde. Doe haast dat maar al die vrouwen. Nou, dat is toch mooi. Uitje van de week. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, laatst hier ik een beetje triest nice. Diesel is daar. Nou, dat is echt super sneu, maar ik moet zeggen, ik ga er op zich wel vrede mee. Hij weer de laatste 2 maanden al net al te meer. Dus dat vind ik dan echt schande om te zien dat zijn hondje aantakelt en hij weer 12 uur worden. Dus ik heb echt zoiets van, ja, dan is het op een gegeven moment goed. Maar daarom is het natuurlijk wel heel sneu. En ik merk ik wel dat de Ben er nog weer wat meer moeite mee heeft. Want ja, Diesel is natuurlijk heel goddelijk, mooi liets hondje. En wie altijd wil aait en kroep worden. En wie altijd weer de Ben wien. Dus ja, ik merk toch wel dat dit er wel wat lastig mee ha. En nou komen Lois en Jari vanmiddag te boatjen. En ik dacht van, misschien is het wel leuk om dan Joet die getinkstien te maken. Dus ik ga een stien. Het is hartstikke weerboeten. Dus ik zal ze nou even nog goed bijen. En dan hoop ik dat ze aan wat opdroegen ben dat de bijen binnen. En ik hier nog wat liedstjes. Ik denk misschien kan ik maar Jaren de grutte doen. En dan kan Lois en Hilde misschien nog wat happy stones maken. En dan kunnen we die aan mooi een plakje aan in de theatertuin. En dan ja, als ondenken aan ons leven, mini Diesel. Dus ik zal even aan het stien helemaal in. Waar is wat oors nou? Ik zou zeggen, via het net te abonneren en te liken. En ik ben benieuwd. Bye bye. Eerst maar even te droegen. Dus ik wil iets ik nog even een... Oh, was het zo heel best wel zwier. Oh. Ik heb maar zo'n iets tjentje. Is dat echt wel zwier? Ik heb eerst een wekje. Daar hebben we een sapkabinetje. Oh, nou, ze wil even door voordat het echt droog is, maar ze droog mogelijk krijgen. Zo schande we het alle verder voor de arbeid natuurlijk. Maar ja. Nou is de föhn aan maar even op zo. Dat betekent. Nou, mooi vies wetter geworden. Maar de stien misschien, dus die zeg ik nou een roeien en dan is het vanmiddag een schildering van Diesel. Later. Toch nog maar even de föhn erop. Zo droeg is wat. Ik denk dat dit toch beter is. En nou, als er nog een uur kom ik nog een beetje echt uit te droegen. En dan kan ik haar met de bandje ontverven. Ik denk dat dit toch beter is. Ik ben zelfs lekker warm. Ja, toch niet? Wat zaak? Nou, mama zijn shit zaken zo thuis. Lauwe zit er. Jaren is er. En maar ik heb het idee om even een mooie stintjes te maken van Diesel. Van in de theatertuin. Hij heeft er zin in. Stintjes beschilderen. Nou, eigenlijk heb ik hier zin in. Knutselen, hè? Vindt zaken het ze verloren, hè? Ja, maar de hond deed het. Oh, zo. De reden vies net leuk om te knutselen. Nee, dat snap ik. Nee, dat is het ook net. Maar aan de andere kant is het wel weer iets wat we even dwang kunnen, zodat we mooi om hem tinken kunnen, toch? Ja. Dat is wel weer mooi. Nou, ik zal eerst even wat drinken en wat lekkers aan. En Ildo van Bertel heen. Had zit ik gelukkig nog wel, hè? Ja. En doe eens nog wat van de knietjes mij dan, toch? Wat is er voor de knietjes mij dan? Watteltjes. Nee, nou, tante mag toch nog naar de beestjes staan. Dus als we aan zijn kleer binnen maar de stintjes.
Gaan we dan even de beestjes en watertje brengen. Goed idee? Ja! Dat lijkt me een goed idee. A few moments later. Hi, Jura. Oh, maar dit is toch gezellig? Hebben we er nog een knutselaars erbij? Ik ga lekker de dingen mee doen. Kom hier eens even. Let tante eens even zien. Wat gaat ze eruit? Wat ga je mijn gruttestien? Ja, die hele grut is van jaren. En dan heb ik nog al je orenstjentjes. En dan mag iedereen op schilderen. Hey. Wat steekt mij eraan? Nee. Ik wist nog net. Jawel. Oh, jawel. Wat had ze erin? Hamburgers van iedereen. Nou, maar eens wel u delen. Dat is wel lekker. Wat is dat, Jara? Hier, hè? Oh, Dus vreunenboekje. hij krijgt van... Shit, dit is tante Iels. Oh, En, Wat ben ik voor? en Famke. Oh, dit is Lois. Nee, deze. mijn foto erbij. Stien. Ja. Ah, wat leuk. Oh, En... Kijk nog. Hilda. Hilda. Famke. Famke. Ja. Oh, Toch? Ja, doe het. Dit is Oitske. Oh nee, tante Chris. wat leuk. Je mag weer echt niet schreeuwen, hè? Ze gaan in best hebben dan. Maar we gaan eerst verven. Hé jongens, ik ga hier bakjes mee wetten. Daar komt de... Ik ga eerst een kwastje. We hebben nog kwastjes. Ik ga eerst een kwastje. Hilda. Nou, Min maakt even een droegje. Ilde die is nou mooie schilderijen aan het maatje. Pas, Ilde. Wat droeg je dan? Oh, Wat is rip? dit is een beetje de hoenenhemel, Stien. Ja. Ja, met sterkens en Maar bol. ik kan zien. Die is echt heel mooi. Zuster, ik heb net echt op. Nee, is heel zwaar. Oh, en Lois had de ruimbal gaan, hè? Wow. Oh, nou, dat is een beter. Kom maar eens even zien, Famke. Lukt het? Ja. Oh. Zie maar eens even zien, hoe mooi. Ik wil eerst even vis met want ik maak daar raaskel. Oh, zo pak maar snel. En dan pakken we nee, roze, ja. Mooi, hè? Nou, je fleurt het theater toen wel van op, jongens. Ja, jongens, en wie gaat het parcours hier weg? Oh, eerst de bal erin gooien, zeg ik het? Bal pakken. Ja, nee. Heel goed. Dat is toen die goede voetbal. Oh, daar zag ik het. Heel goed. Dan kapral. Ja, maar dan ga ik scheven, dan krijg ik les van mijn kont omdat ik met mijn kont op de... Ik hou die in de gaten. Oké. Ik doe het net. Ja, hebben ze. Dan de skippiebal pakken. Hier, wij. Hij het bandje. Dan oer het bankje in en stappen. Loos, pak doe de skippiebal. En dan oer het krukje en dan best er. Nou jongens, daar hebben we alweer een circuit trouwens. Ja, Lois is net vallen. Goed zo. Ja. Jongen, ligt hier wel eens een gymnastieklokaal. Het is echt lokaal. Goed zo? En help een handje. We hadden een gymnastiekjuf en een gymnastiekmeester, jongens. Hast du sticker verzinnen? En waar is er nog meer? Wat ik wist alleen. Wat ik wist alleen. Super goed. Dat is even shit. Dit is van? Famke. Oh, zo cutie. Mijn verjaardag is op. 12 oktober. Ik ben 4 jaar. bij mij thuis wonen. Om het shibben. Dat zei je. Ja, zei ze dat? Oh, met Jim. Mem, Ilse, Famke en Sverre. Ik ken jou van. Ja, Sverre, wie is er? Ja. Ben er dan nog in? Waar dan? Nee. Nee. Ik ken jou van nicht. Het allerleukste vind ik om mijn jaren te watchen. Het allerstomste vind ik als iemand mij stoeit. Maar daar had ze het van, hè, Wildraan? Nee. Net Ik Wildraan. luister het liefst naar Elsa. Ik luister het liefst naar Elsa Veskes. Let it go. Ik kijk het liefst naar Buurman en Buurman. Vind ik Ik ben ook. het meeste trots op mijn mem. Ga zelf opschreeuwen, ik. Wat lief. Oh. In het weekend ga ik het liefst naar de kermis. Met Joer Famke, weet het. Kermis, dit was een nieuwe. Ja. Ik moet heel hard lachen als hij het blij doet.
Ja? Het liefste eet en drink ik appelsap en spaghetti. Mijn leukste herinnering aan jou, naar Beppe haar speeltuin en mij de matrassen van de trap. Oh, dat is wel heel leuk, maar een matras van de trap. Ja. Ja. Mijn wens voor jou, met Lois voor in de bus en de rest achterin en dan op vakantie. Oh, vet leuk. Wat schattig. Had Lois een keer wakker? Ja, hartstikke wel Lois die. Oh, dit vind ik wel leuk. Oh, dat is Het nog liefst van. ga ik op vakantie naar Amerika en neem ik mee mijn knuffels, pyjama van de zekerheid, in de koffer al het spul en een handdoek bikini. Mijn stipjes. Een bikini met stipjes. Dit is van Lois. Lois, is ik voor jou hier? 22 augustus. Bij mij thuis mijn Mammy, Heidi, Jara en ikzelf. Oh, hier zit niks. Maar oké. Mijn hobby's zijn bliklopen, Blikrennen, ja? pepernoten bakken. Oh, ja. Het liefste kijk ik naar Chip en Pieper, Gabby's Poppenhuis, Buurman en Buurman. Oh, ik buurman en buurman. Het liefste luister ik naar Do I Wanna Know the hele tent get naar de blik. Hele tijd naar de blik. Ali, Engelbewaarder. Ik ga zwemmen. Ik ben kachel. En Europa. Ja, Lois had wel heel specifiek genre wat ze mooi vindt. Van waar had ze het? Ik ben trots op dat Mem en Jara altijd mij mee in het reuzenrad rollen. Na die paar dagen. Oh, wat leuk. In het weekend ga ik het liefst naar kermis en speeltje dan. Ja, kermis. Hier is omdat dat hier. Hier is de juiste van Oh, ja, zo werkt het ook een beetje. Ik moet heel hard lachen als ik die heid op de rechts zit. Oh, Mijn leukste herinnering aan jouw pepernoten. je moet een keer pepernoten maken? Ja, Oh. daarom is hier. Ja, zo leuk vind je bijna dan, hè? Later wil ik worden brandweervrouw en sminkster. Brandweervrouw en sminkster. Nou, een keer wel Bielkoor. Leuk. Nou, tante en Saak en Ildo en ome Jelke zullen er eens kroon. Ja. Wie horen hem nou hier in Huizen Boersma? Maar ik denk dat we eerst maar even inderdaad wat oprijden moeten. En dan kunnen ze aan misschien nog even kleuren of zo, met stiften. En dan, ja, verder doen we voort. Laten we het mooi opdroegen. En dan kunnen ze morgen naar de theatertuin. Ik denk dat Beppe Klaasje dit wel heel leer vindt van je. Ja, super mooi. Lukt het Zaken? Is Zaken de boef? Oh jee, Zaken de boef en horen met de politie. Doe haast dat maar al die vrouwen. Oh, geweldig. Nou, shit jongens, hoe mooi dit worden is. Ik heb een mooi opdroegje, dan breng ik dat van de week wel in naar de theatertuin. Misschien wil je en daarna wat bijkleuren of zo. Nou, wat denk je tegen wat gebeurt hier alweer? Nou, Jaren en Zaken binnen aan het gamen. En Roelof Jan binnen aan het gamen. Dus die vermijdt je wel. En ik ga Lois beloofd dat we nog even wappeltjes brengen, zo'n bij de knietjes. Dus ik zal de vrouwen verzamelen en dan gaan we nog even bij de beestjes op naar de theatertuin. Oh, het is even droeg. Wat een waar hield dit. Even lekker met boeten. Waar komt er aan, Ildo? Hoi daar. Zwerk. Oh, geen Sverre is al een grote jongensje, maar die zit al in de buggy. Hé, Sverre! Hallo! Hé, we zitten al net, Sverre. Oh, nou, daar staat er wel maar. Oh, grote zus, hè? Ja. Ja. Nou ja, Nou, doe je net al eens best, hè? Hey, doe je? Staan nog hier erbij. Wat hebben we al hier maar, jongens? We hebben komkommers. Heerlijk. En we hebben Oh, die ben net met die wappels Dat ben gewoon kwammers. en ballen. Ja, dat weer Kwammers. kwammers. Ja, dat is van de geitjes. Ja. En we hebben de komkommers. Hey! Hey! Nou, dat is toch mooi. Ja, dat is schitterend. Uitje van de week. Ja, Hou je. Even een gastje, hebben we een plan gas, joh. In een edele deel. Ja, dat is net fijn. Ja. Daar ben we al. Hallo. De krietjes wat ik nog wat hè? Ik ga hier ook nog komkommers. Hallo. Ja. Huppatee. Je smiet hem maar wat te zien, dat vind je wel lekker. Ik hier een Ildo mee. Of pakst u de komkommers? Chef, vrij met Jim, maar die worden komkommers wel even verdiepen. Ja. Smiet hem maar in, niet Lois. Daar komt komkommers. Beetje verder. Kom eens aan zo.
Zit er best al. Zit er best al. Wat is dit, denken ze? Je shirt hem, hè? Nog hier. Hoi Lois. Mini. Wat op. Hallo. Hadden die bakje, die pietjes? Ja. Lekker eten, kleine minis. Nou jongens, wat hebben we hier mooi duim? Wat hebben we al hier maken? Twee keus op gezien. Wat hast du maken? Die bij luisteren naar de Treje keus of hast du die zelf even maken? Ja, nee, dat niet. Zelf weer erin hok. Naar de eindvlog. Ja. Doe was de eindvlogmaatje. Ja, ik wil nog even vertellen wat we hier gaan, maar is toen de eindvlogmaatje. Want wat hebben we maken? Van diesel. Een mooie stier. Wat is er met diesel gebeurd dan? Straks aan je bladje. Ja. Wat is er met diesel En lekker gebeurd? bladje. En die is deelgien. Oh, Ja, en dan hebben we een mooi stier maken, hè? Ja. En Lois hier wakkertjes. Van de knietjes. En vonden ze ze lekker? Ja. Nou, dan maak Jente jij maar even de eindvlogmaatje. Ja, ze zitten lekker te smullen. Nou, dan, hoe doet dat dan? Voelt het? Beetje omheen zijn? Hoe is dit nou een leuke vlag? Oude Mary zet een blauw omheen. En net De chill. chillen down de ballet af telefoon. Onze nightje vlog. Hey hoi. Hey hoi! Nee, super! Doei.